Hij is kapot en hij gaat er een hel. Dat zegt de advocaat van Wim S. Die staat terecht voor de moord op zijn vriendin Heidi Goedhart. Zij werd in 2010 gevonden in de tuin van een huis. De politie kreeg een bekentenis los met een grote undercover actie. En daar is veel kritiek op. De advocaat wil vrijspraak. Nou, vandaag ging die rechtszaak verder. Verslaggever Martijn de Graaf volgt die zaak voor ons. Martijn, die undercover actie, kwam die daar nou ook nog ter sprake in de rechtszaal? Nou, eigenlijk alleen maar zijdelings. Want de advocaat van Wim S., Arthur van der Biezen, die heeft aan de rechter gevraagd van, joh, kunt u Wim S. alsjeblieft voorlopig vrijlaten? Hij zit in voorlopige hechtenis. En waarom wil hij dat? Omdat hij vindt dat er niet zo heel veel bewijs is tegen hem. En het bewijs wat er is, door middel van die undercoveractie, die is, zo zeggen strafrechtdeskundigen, niet echt heel erg hard. En dat zou in de rechtbank geen stand houden. Dat heeft van der Biezen ook verklaard. Nou, de officier van justitie is het daar niet mee eens. Die zegt, nou, het is een prima onderzoek geweest. En de rechter heeft dat ook geoordeeld, dat het een goed onderzoek was wat dat betreft. Want Wim S. blijft ook voorlopig vastzitten. Hoe zat die undercoveractie ook weer in elkaar? Nou, daar hebben zo'n 16 politiemannen ruim een jaar lang aan gewerkt. Ze beloofden Wim S. allemaal gouden bergen, geld, baantjes, ritjes met motoren. Hij zat ook in financieel zwaar weer, zei hij zelf. En dit was een uitweg. Op een gegeven moment kreeg hij ook een baan aangeboden. Maar daarvoor moest hij wel eerlijk zijn, zo zegt de officier van justitie. Wim S. zegt, ik moest gewoon de moord bekennen. Dat heeft hij toen gedaan onder druk. En dat heeft hij later ook weer heel vaak ingetrokken. En die deskundigen zeggen dus, ja, dat houdt allemaal geen stand. En dat is ook wat zijn advocaat Arthur van der Biezen zegt. Het is eigenlijk het uitlokken van een valse verklaring. Zo zie ik dat. Zo omschrijft hoogleraar Derksen dat ook. Zo kan je niet met mensen omgaan. Ze hebben een hele sfeer gecreëerd van geld en status en van alles en nog wat. Een baan aangeboden, veel geld. En vervolgens ontnamen ze dat allemaal. Ze ontsloegen hem. En toen zou hij een bekentenis hebben afgelegd om de baan weer terug te krijgen. Ja, hoogleraren zeggen, dit is geen verklaring die op vrijwillige basis is afgelegd. Die is zo gestuurd dat je dit niet kan, gebruiken voor bewijs. En wat, Martijn, betekent dit nou allemaal voor het proces? Nou, dat zal nog moeten blijken. Maar Arthur van der Biezen zegt in ieder geval, ja, het OM heeft eigenlijk haar hand overspeeld. De rechter kan nooit meer normaal een uitspraak doen. Primair zal ik niet ontvankelijkheid bepleiten en subsidiair bewijsuitsluiting, omdat dit gewoon niet kan. En dan zou de vrijspraak dienen te volgen. Ja, de zaak gaat verder op 30 september in de rechtbank van Amsterdam, de zwaar beveiligde bunker. Dat komt omdat al die undercoveragenten ook gehoord gaan worden. Maar eerst zal dan Wim S. zelf gehoord worden door de rechter. 30 september gaat het door.